Waar ik het meeste naar uitkijk, om met een enthousiaste groep het verhaal van toen eigenlijk samen te brengen met het leven en de verhalen van nu. Daar kijk ik wel naar uit, ja. Ja. Zeg Esther, hoe kijkt u eigenlijk het meeste naar uit? Eigenlijk naar het koor. Daar zijn ze op dit moment mee bezig met leden te werven en lui te vragen die met willen doen. En ik ben wel heel benieuwd of er ook lui uit Duitsland met gaan doen, lui uit België, of dat toch alleen een Nederlands iets blijft. Dus daar ben ik wel benieuwd naar. En dich? Nou, kijk, we hebben natuurlijk heel veel goede lugekas. Ik ben eigenlijk wel nieuwsgierig of die dat ook kunnen gaan waarmaken. Het is nogal gek. Ze hebben maar 1 moment om te schienen. En dat is dan, dus ik ben wel nieuwsgierig. Ja, nog volgend jaar, 9 april, het passieverhaal.